1817 met ons. We zien geen lu van pen en papier, strepen enkel weer niet trekken, maar waarvoor is in ons huis. De donors bekeert zich dat goed, hij controleert papieren, geboortebewijs nummer 1 en ook nummer 2. Ze bleken ganz in orde te zien, geen vulken aan de lucht, niks dingen, joh, meer in de weg. We zien geen lu van